Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het nieuws dat Gerrit Schotten, leider van de partij MFK, definitief voor 3 jaar de gevangenis moet, heeft gisteren veel tongen losgemaakt op Curaçao. Binnen het parlement is er op verschillende manieren gereageerd op het nieuws. Statenvoorzitter William Millison noemt het betreurenswaardig. En Jaime Córdoba, leider van Pueblo Soberano, die zegt dat Schotten altijd een collega is geweest die de zaken goed heeft voorbereid. Maar wie iets verkeerd doet, die moet op de bladen zitten. Leider van de partij MAN, Hensley Koeiman, noemt het niet iets om te vieren, maar hij vindt het goed dat het recht heeft gezegevierd. Merlin Moses van Movimento Progressivo zegt ook dat iemand die iets verkeerd doet daadwerkelijk moet gaan zitten. En Charles Cooper, parlementariër voor de MFK, die zegt dat hij voor 100% achter zijn leider blijft staan. Gerrit Schotten is in tegenstelling tot sommige geruchten gewoon op Curaçao. Hij stuurde gisteren via WhatsApp een portret rond waarop te zien is dat hij samen met zijn familie een kerstboom aan het optuigen is. Het is wel duidelijk dat Schotten binnenkort opgepakt zal worden en naar de gevangenis zal worden geplaatst. Ook kan hij niet langer als statenlid zitting hebben. Bij de partij MFK staat Junior Carolina op de lijst om Gerrit Schotten op te volgen in het parlement. Mocht hij weigeren, dan kan Charetti Eduarda de nieuwe parlementariër voor MFK worden. Een 16-jarige overvaller is mishandeld door de bewoners van een huis waarin hij aan het inbreken was. Dat schrijft de Extra vandaag. Het gebeurde in Westpunt. Buurtbewoners troffen de man aan in hun huis, hebben hem daarna mishandeld, tegen het fornuis aangegooid en kokend water over hem heen gegooid. Volgens hem is hij al langere tijd een plaag voor de buurt. Nadat de man was gearresteerd, werd hij met flinke brandwonden naar het ziekenhuis gebracht. Jean Henriques, voorzitter van Alianza, een organisatie die opkomt voor de belangen van vrouwen en kinderen in onze samenleving. Volgens haar is onze samenleving te veel geseksualiseerd. Je ziet dat bijvoorbeeld aan de vele bierreclames waarvoor halfblote vrouwen worden gebruikt, aldus Jean Henriques. Volgens haar heeft deze seksualisering gevolgen voor de wijze waarop jongeren tegen seks aankijken. Dit heeft ook weer gevolgen voor seksueel misbruik. Zij vindt dat hierover nagedacht moet worden en dat het ook gestopt moet worden. Onze Miss Universe Curaçao, Akisha Albert, is op weg naar Thailand. Daar doet ze mee aan de wereldwijde Miss Universe verkiezingen. Op 16 december 2018 vindt de uiteindelijke verkiezing plaats. Akisha nam gisteren afscheid op Curaçao en daarbij waren verschillende mensen met het Down-syndroom aanwezig. Akisha heeft speciaal een kalender uitgebracht die is opgedragen aan mensen met het Down-syndroom. Iedereen en zeker de redactie van Extra wenst Akisha alle succes. Cruise-toerisme wordt steeds belangrijker op Bonaire. Het afgelopen jaar is er meer dan $30 miljoen uitgegeven door cruise-toeristen op het eiland. Dan gaat het niet alleen om zaken die gekocht worden in winkels, maar ook om speciale excursies die worden aangeboden. Bonaire wil er ook meer aan doen om het cruise-toerisme verder te laten groeien. Bij een explosie in een chemische fabriek in China zijn woensdag zeker 22 mensen om het leven gekomen. Het ongeluk gebeurde in de stad Zhangjiakou in de noordelijke provincie Hebei. Het gebeurde vlakbij het stadion waar in 2022 de Olympische Winterspelen zullen worden gehouden. Naast de 22 doden raakten tientallen mensen gewond. Een aantal van hen is naar het ziekenhuis gebracht. Door de explosie raakten ook tientallen auto's en vrachtwagen beschadigd. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.